samen met Patrick Bruggeman van het Huis van de Mens, die gelokaliseerd zijn in dit prachtige gebouw in Leuven, gaan we een dialoogdag organiseren rond zingeving in en op het werk. Vandaag de dag is het een echt vraagstuk geworden hoe dat we mensen, medewerkers, kunnen blijven motiveren en zelf gemotiveerd blijven om op die plek der moeite te blijven staan. Je eigen zingeving begrijpen, maar ook anderen helpen om zingevend bezig te zijn en de organisatie meer zingevend maken ook. Dat is een echt vraagstuk geworden en dat motiveert mensen. Zo trekken we medewerkers aan en zo behouden we medewerkers en blijven we ook gezond. Want zingeving geeft energie. Ik ga op 22 november in dit historisch gebouw een dialoogdag organiseren. Ik ga zelf wat kaders aanbrengen en ziet, we kunnen eventjes wat buiten zitten ook als het niet te veel regent. Ze houden hier van een stukje natuur in het centrum van Leuven. 22 november, het Huis van de Mens in Leuven. Een dialoogdag, zingeving in en op het werk. Welkom.